Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep met optredens van de band They All Known. We beginnen nog even terug met de Kilkenny's uit Ierland bij. Optreden van Peter Lussen en Project Bela. One evening fair, as the sun was shining, to Kilkenny hide it right, hide it bearded Captain Brady. He'd a tall commander by his side. Let's go, Friesland! You are well, come Highland Penny. By my side you surely stand, hear the people shout for freedom. Freedom! We'll rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. In the morning we rose early, just before the break of dawn. Blackbird singing in the bushes, greetings to a smiling morn. You are well, come Highland Penny. By my side you surely stand, hear the people shout for freedom. Freedom! We'll rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. When gather round, we men of Ireland. Gather Fenians, gather round, hand to hand with sword and musket. We'll spill the blood upon this holy ground. You are well, come Highland Penny. By my side you surely stand, hear the people shout for freedom. We'll rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. Right, lads! There's a grave beside the river. It's a mile outside Kilkenny town. There he laid a noble captain. Birds are silent when our Fenian died. All my life I will remember. I'll remember night and day. Once I roamed into Kilkenny, oh Kilkenny, and I heard a noble captain say, hands clapping everyone. You are well, come Highland Penny. Down the back. By my side you'll surely stand, hear the people shout for freedom. Rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. Let's go! You are well, come Highland Penny. By my side you surely stand, hear the people shout for freedom. Freedom! We'll rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. Rise in the morning with the Fenian band. Ze zijn er weer, de Ierse Freun. Ja, is al heel vaak de gast in dit programma. Lekker om mij te diepen. Kilkenny's natuurlijk. En ze zijn op tour. Want 1 december zijn ze nog in Nederland. Maar al die verschillende plakken waar ze optreden zullen. We praten straks met ze. Ze zullen nog een paar nummers hier doen. Dus ik ben echt heel blij dat de Kilkenny's. We zijn in de Noorderwind studio om door. Wat geven we aan verder? Nou, wij zorgen bijvoorbeeld even bij de voorstelling van Peter Lussen. Die kist misschien nog van die serie. Vrienden voor het leven. Dit is hem. Live in Noorderwind. Ze spookt voortdurend door mijn geest. Ze kan tekeer gaan als een beest. Ik raak in ademnood als zij weer is geweest. Zij, als ze me grijpt en knijpt en kneedt, dan raakt mijn hele rug bezweet. Is ze veeleisend, nou wat heet. Ze schroeit de haren van mijn reet. Ze vreet me leeg, ze woont me uit. De gaten vallen in mijn huid. En zij verschiet genadeloos mijn laatste kruid. Ze bijt wat vlijtig aan mijn zerk. Want ze heeft scheid aan paal en perk. Door haar kom ik te laat op mijn werk. Door
ga ik weer naar de kerk. Zij. Dans op de oude manier. Hou je handen nou hier. En doe toch niet zo raar. We zijn in het openbaar. Dit is niet meer gezond. Nee, blijf nou van me kont. Nee, ik hou wel van dansen, dat zeg ik niet. Alleen, je moet niet de hele tijd zo aan me zitten. Omdat de mensen dan zo gek naar ons kijken. Jawel, dat doen ze wel, dat zie ik toch. Ik ben toch niet blind? Nee, daar heb ik geen scheid aan, nee. Omdat ik me doodgeneer als iedereen de hele tijd zo naar ons kijkt, ja? Dans op de oude manier. Nee, leg je handen nou hier. En doe toch eens normaal. We staan compleet voor paal. En hou me niet zo strak. Blijf af, dat is mijn zak. Gewoon. Doe toch gewoon. Ik ben en blijf je zoon. Ze draagt een veel te korte rok. Je ziet er hele kippenhok. Dat is een schok. Oh, mijn moeder. Met van die vlechtjes in haar haar. Het mens is 66 jaar. Maar met zo'n sexy directoire. De schrik van elke weduwnaar. En loop ik naast haar door de stad. Dan is ze op het oorlogspad. Dan zit ze telkens aan mijn gat. Dan denk ik, getver, heb ik dat. Zo'n moeder. Mijn vader is verongelukt. Ze heeft hem domweg suf gerukt. Mijn moeder. Ja, toch een beetje old school. Peter Lussen, samen even in de Noorderwind-studio. En ja, hij had een mooie theatershow dus. Ik doe te wijzen dat deze drie heren die stinnen van een fantastische band. Overigens net één van hun trein kind, denk ik, Peter Lussen. Ooit van Peter Lussen gehoord? Geen idee. Ik ben zo oud. Doe ik net, hè? Nee. Doe komt wel uit Haast, toch? Ja, zeker. Ja, en die meneer daar toch gek, hè? Ja, dat is mijn broer. Ja, dat dacht ik al. Ja. Ja. En wie is dat dan? Ja, dat is een lange gast, maar dat, ja, dat is een vriend, hè? Ja, maar waar komst toe wij? Waar kom jij vandaan? Ja, oorspronkelijk, nou, ik ben geboren in Sneek, maar Harlingen ben ik wel opgegroeid. Ja, Met een oude zeun op pa. ja zeker. Ja, absoluut. The All Known, leuke band. Ja. Las ik dat nog, waren jullie eerst met z'n vieren of hoe zit het eigenlijk? Ja, het begon, nou ja, we waren eerst onder een andere naam bezig met nog andere formaties, maar dit is echt de setup die gebleven is erbij. Ja. Willen jullie wat anders? Willen jullie anders spelen of is het per ongeluk zo gelopen? Nee, dit is nu wel wat we willen. Heel misschien nog aan het denken om live er een bassist bij te nemen, maar nog niet. Nee. Ik draai jullie al regelmatig op de radio. En mooi geproduceerd. Ben je de studio in geweest. Het heet Lines trouwens, zeg ik er maar even bij. Ja. Hoe vertaal je dat naar een live optreden hier in de studio als deze? Want het zijn allemaal lijntjes en techniek en lage muziek die jullie op elkaar plakken. Ja, dat zeker. Nou ja, goed, bij de productie moet je bij deze twee heren zijn. Want die hebben dat lekker gedaan. Ik niet. Ik heb daar geen zin in. Sorry. Nee. Zij zijn voor het ingewikkelde. Ja, daarom. Ik ben er voor de leuk. Ja, want hoe ontstaat de muziek? Ook bij die beide heren? Of doe jij daar nog wel in mee? Ja, nee, zeker. Nou, het begint een beetje met een jam. Hè? Dus een beetje rondpielen. En nou ja, goed, 9 van de 10 verwatert wat. Maar een paar gaan er doorheen. En dan
ontstaat zo'n beetje het proces. Zeker. Mooi man. Goed, ik ga even naar een van de beide broren. Hager. Ja. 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 Wij hem nog in Hazen net. Nee, we wonen allemaal. Ik ben er net weg en ik woon nu in Groningen, maar het is 23 jaar in Harlingen gewoond. Dus Ja, dat best echt oude zijn. ik ben er echt, ja. Hoe kom je bij hem in oefenhok? En bij ons thuis, bij onze ouders. Oké. We hebben een hele studio gebouwd. De drumhok erin, alles dubbel glas, 4-dubbel glas. En daar nemen we het ook op. Daar hebben we alles opgenomen. Ja, maar horen, dat is ook een beetje het resultaat van je muziek. Het is heel gelaagd. Er zit een hele protte... Ja, je speelt je live natuurlijk, maar je hebt ook nog wel mijn backing track van alles wat. Het is technisch best ingewikkeld, lijkt mij. Ja, dat is Je zeker. had de lat hoog. Ja, we hebben het even moeilijk gemaakt voor onszelf. Ja, En, maar woon je hem dat? Gewoon de uitdaging? we willen gewoon wat wij hebben bedacht voor het nummer, dat willen we live ook terecht kunnen brengen. En ja, met z'n drieën lukt het niet. Dus we moeten hulpmiddelen inschakelen. Hele sferische muziek. Ja, dat zeker. Ja, genoeg echo. Bedenkt dat van tevoren of je dat tijdens Nou. oefenen... Nou, ik kreeg een nieuw effectenpedaal en toen ging ik daar gewoon alles op maximaal zetten. En toen hebben we een paar nummers gemaakt en dat is een beetje in die trend gebleven. Wat ging het met de band? Ik bedoel, de studio-opnames, dat zet je hem online. En hoe nu verder? Nou, eerst een EP-release moeten we hebben. Maar dat moet nog geregeld worden door onze bassist. Je hebt nog werk aan de winkel. Ja, ik hoor het, ja. Ik hoorde het vandaag ook. Nee, inderdaad. Maar het is lastig. Dus als iemand kijkt, voel je aanbevolen. Ja, lekker makkelijk. Nou ja, goed. Beter makkelijk dan... nee. Hè, dus ja, wij zoeken nog ergens waar we een EP-release kunnen doen. Onder andere met de nummers die we vandaag dus hebben gespeeld. Er zitten nog 2 bij als bonus dan. Maar ja. Ja, we horen hem in de gaten. Goed, dat is mooi van dit programma. Wij doen heel met jong talent. Ze bent 3 koppen groter dan mij, maar dat is echt gewoon jong talent. En krijgen ze dus al, eigenlijk van de eerste platen hier in de studio. En daar ben ik alleen maar blij mee. De All Know, mijn Hazer en Snitser Roots. De Summer Live in Noorderwien. Here I am again. The party's on. I'm heading off for now to my capital. Meant to stay for long. But they're playing my
traveled back and forth in my mind. We're divided. I've seen it all before, but it surprises me. Do you feel it too? There's something in the sky, it lifts me higher. It's never been this blue. You, with the lines upon your face, is there nothing you can say? Is there nothing you can do? Oh, the world lies on my fingertips. I don't want nothing more than this. Right here. Reminds me of something I've been keeping down inside of me, for me, from you on a pile. You stacked up all the things you once admired, but now it's all just fuel. You, with the lines upon your face, is there nothing you can say? Is there nothing you can do? Oh, the world lies on my fingertips. I don't want nothing more than this. Right here.
Toffe band, maar ja, Haas Roots, zo neem ik het maar even. En ik nog deels uit Snits, The All Known. Onthoor het, want ik verwacht je een wel mooie toekomst voor deze drie jonge kerels. Iets meer ervaring had de mooie Nijsmi en de Superkert hartstikke even zien aan het begin van dit programma. Vast even nagedacht, welke serie kennen van Bekkel wij? Ja, natuurlijk. Onder oren van Vrienden voor het Leven. Maar hij had nog volle meer. Die had een geweldige carrière. Het brengt hem onder oren in Friesland. Binnenkort in Noordwoorden. Maar een theatershow. Ja. Peter, welkom. Of moet ik Eddie zeggen? Nou, zeg maar Peter, want die naam bestaat al wat langer. Maar het is inderdaad een cabaretvoorstelling, ja. Peter Lussen. Ja, bij deze dus. Goed. We kennen hem natuurlijk van als Eddie. Maar toch heb je je voorstelling eigenlijk naar Eddie vernoemd. Ja. Waarom? Nou, ik vertel over die serie van toen. Laat ik even anders beginnen. Als je helemaal opnieuw moet beginnen en helemaal onderaan staat, en er zijn 150 cabaretiers in Nederland en geen hond pist tegen je aan, dan denk ik moet een invalshoek hebben waardoor er toch mensen komen kijken. Een soort ja gehaald. Ja, een ja gehaald. Een kapstok, zou ik maar zeggen. En daar hebben we dus die tv-serie Vrienden voor het Leven voor gebruikt, omdat dat op de een of andere manier heel erg is blijven hangen nog bij veel mensen. Dus ik heb het over die rol van Eddie, waar ik ook eigenlijk van mijn leven niet meer afkom. Dus vandaar Eddie voor het leven. En ik vertel ook hoe die serie ontstaan is, hoe dat gegaan is, wat ik meegemaakt heb. Ik vertel over hoe comedy werkt. Ik vertel over het belang van humor. Maar het gaat niet alleen maar daarover. Hè. Het is geen documentaire, het is echt cabaret. Dus ik heb ook een paar lekkere conferences erin die niet de zaken doen. Althans, niet met het onderwerp te maken hebben. En een paar liedjes inderdaad, met Charlotte erbij. Charlotte, welkom ook trouwens. Ja. En dan is ook nog tussen ons die chemie blijkt heel leuk te knikken. Ze is te klikken, moet ik zeggen. Ze is meer dan alleen maar iemand die toetsen indrukt, zou ik maar zeggen. Steun en toeflaat. Mooi. Ja. Ooit Kleinkunstacademie. Ja. En dan kom je in een soort achtbaan daarna terecht. Ja. Was je er klaar voor? Met andere woorden, hoe kom je van die school af? Nou, ik zeg altijd, ze vraagt, heb je de academie afgemaakt? Ja, ik heb de school afgemaakt vlak voor de school mij heeft afgemaakt. Ik ben niet erg geschikt voor onderwijs. Nee. Hoewel, ik wil de school zeker niet tekort doen. Ik heb er zeker wel basisdingen geleerd ook. Maar ja, het echte leven begint natuurlijk pas na de school. Ja, en dat is inmiddels ruim 43 jaar geleden. Ja, ongelooflijk. Ja, een oude lul, hè? Nee, ik kom eigenlijk niet meer van Eddie af. En je hebt zoveel andere dingen gedaan ook. Onder andere opera. Ja. Hoe kom je bij de opera dan terecht? Nou, dat was, ik deed een andere serie in 2001. Die heette Schiet mij maar lek. En daar zou een derde seizoen van komen, maar dat is op het laatst teruggetrokken. En ik werkte daar zo verschrikkelijk hard aan. En ik woonde in Brabant. En mijn vriendin, die ging toen ook weg bij mij. Dus ik had in één klap al mijn werk, waar ik dus 25 uur per dag, 8 dagen per week aan werkte, was ik kwijt. En mijn relatie was ik kwijt. En ik zat daar en ik denk, En toen kwamen ze van de Efteling. Deden ze een musical Doornroosje. Hadden ze een heel klein rolletje, maar wel een komisch rolletje. Met een knetterende song erin. En ik deed die ik denk, dat gaan we gewoon doen. Kan mij het verrotten. En het was ook hartstikke leuk jaar gehad. Maar ik deed dat liedje en ik denk, ik mag wel weer eens een zanglesje hebben. Toen riepen al die stagiaires van het conservatorium in Tilburg, Fontys, die riepen, dan moet je naar Edward gaan. Dat is Edward Hoepelman. Dus ik naar Edward, die dus het hoofd van de musicalafdeling is van Fontys, Tilburg. En die zei, ja, je hebt een goede stem, maar je gebruikt hem verkeerd. En by the way, je hebt aanleg voor opera. Ik zeg, wat? Ja. En by the way, je bent een bas. Ik zeg, wat? Huh? Ja, en toen ben ik dus als een gek gaan opera studeren. Dan moet je wel eerlijk zeggen, als je dat op je 44ste doet, dan krijg je die spieren nooit meer daar waar je ze hoort te krijgen als je op je 18e begint. Dus ik vind het hartstikke leuk opera zingen, maar ik kan me niet met de top meten. Maar dat vind ik ook helemaal niet erg. Van Vrienden voor het Leven tot een rolletje in Vlodder onder andere. Ja, maar dat was daarvoor nog. Ja, nee, maar alles bij elkaar. Ja. Is dit tot nu toe de carrière geweest waar je altijd van gedroomd hebt? Absoluut niet. Absoluut niet. Kijk. John Lennon die zei ooit, life is what happens while you're making other plans. Dat geldt in hoge mate voor mij. Geldt het eigenlijk voor de hele periode? Nou, je hebt het over een achtbaan. Ik vind het meer een soort, ik voel me een bal in een flipperkast, al 43 jaar. Maar dat suggereer je een beetje. Ben je tegen al die rollen en successen, ben je er per ongeluk tegenaan gelopen dan? Ja, nou ja, behalve natuurlijk dat je er ook heel hard voor moet werken. Het is niet dat het vanzelf gaat. En soms doe je heel erg je best om iets te pakken te krijgen. En soms doe je heel erg je best om een programma van de grond te krijgen enzovoort. Maar er zijn ook wel dingen echt uit de lucht komen vallen. Was Vrienden voor het Leven ook een per ongelukje? Nou ja, gewoon ja. Peet zei mijn agent, Harry Klooster. Ik was net bij hem. Nou, ik was al 2 jaar bij hem. Ja, dus er komt voor die nieuwe zender, RTL 4, die was toen net nieuw, komt een comedyserie bij Van den Ende. Ja, ga je auditeren? Ik zei, ja, oké, gaan we auditeren. Ja, kijk wel even. Ja, en nou, daar vertel ik dus ook over hoe dat gegaan is. Ja.
vertel ik ook over in de voorstelling. En het idioot was met Vrienden voor het Leven. Dat ging zo snel omhoog met kijkcijfers. Nog steeds kan ik het niet verklaren. En niemand kan het verklaren. Wat er gebeurd is. Maar we waren ook ineens genomineerd voor de televisiering. Dus wij kwamen op die avond van de televisiering. En daar vertel ik ook over. Want dat was werkelijk een hilarische, belachelijke avond. En dat is een van de dingen die ik wel erg leuk vind om te vertellen in de voorstelling. Je straalt erbij. Met andere woorden, goede keus geweest om deze voorstelling te bedenken en het hele land eigenlijk door te voeren. Ja, absoluut. Absoluut. Ik doe het met ongelooflijk veel plezier. We hebben het ook heel goed samen. Ja. We kunnen zien. Nou ja, we zitten 2 uur in de auto soms. En als je het dan niet met elkaar kan vinden, zijn het heel lange uren. Ja, dat worden hele lange. Ja, maar ik denk dat het ook heel goed werkt. De pianist en de zanger en de luller ouwehoer. Van verschillende leeftijd, verschillende generaties en verschillend geslacht. Het werkt gewoon heel goed. Ja. Komt er een vervolg op? Of ga je hier nog een hele tijd mee door? Nee, er is een nieuw programma in de maak. En dat gaat waarschijnlijk vanaf januari 26. We zijn nu bezig met het te verkopen. Ja. Maar eerst deze. Eddie voor het leven. Ja. Kom je nooit weer af, hè? Nee, maar daar gaat het ook over. Tenminste, ook over, ja. Goed, we gaan hem in de studio. Meisje beiden dus. Nogmaals, hij doet onder oren Noord-Wolda on. Het Vlechttheater dus. Hij speelt het nog wel even. Gelukkig bij zijn meisje beiden jaren. Nou, we doen altijd de product met poëzie en gedichten en spoken words. Hij doet nou een mooi gedicht. Live in Noorderwien. Als de avondschemer valt, dan denk ik wel eens even... Oh, ik heb het zelden en alleen bij volle maan. Aan mijn laatste dag, de allerlaatste van mijn leven. En ik vraag me af hoe ik me er doorheen zou slaan. We leven allemaal in zekere zin op een vulkaan. Niemand is het ooit gelukt de veerman om te praten. En schrik nou niet meteen, ik ben nog goed van hart en vaten. Ik word fluitend 90 als ik me niet vergis. Maar zou het vredig gaan? Of ben ik dan in alle staten, als mijn tijd gekomen is? Zou ik in mijn stervensuur mezelf kunnen vergeven? Mijn eeuwig onterecht gelijk, mijn trots, mijn eigenwaan? Of wordt dat op het eind mij nog eens lekker ingewreven? Zouden al mijn zonden in graniet gebeiteld staan? En hoe kijk ik dan tegen alles wat ik nu doe aan? Heb ik bij mijn leven wel voldoende in de gaten waar het echt om draait en wat ik net zo goed kon laten? Ben ik er wel zeker van dat ik de clue niet mis? Je kijkt wellicht heel anders naar de kosten en de baten als je tijd gekomen is. Als er zijnertijd dit filiaal wordt opgeheven, weet ik wel hoe ik het liefste dood zou willen gaan. Onbevreesd voor wat er komt, want staat er niet geschreven, het leven is het land, de dood is als de oceaan? Die wil ik oversteken met de gratie van de zwaan. Mijn kennis van de overkant bevat wel wat hiaten, dus geef mij als het leven wegvloeit uit mijn ledematen. De reis is nooit in kaart gebracht, het reisdoel ongewis. De kracht van kleine kinderen, de moed van frontsoldaten. Als mijn tijd gekomen is. God, help me dan een beetje alle dingen los te laten. Het maakt dan niet meer uit of ze me mee of tegen zaten. Want wat ik denk te zijn, is dan voorgoed geschiedenis. En wat ik werkelijk ben, verwondert zich dan bovenmate. Als mijn tijd gekomen is. Ja, ik kan me voorstellen dat bij Peter Lussen toch wel even tocht. Hoe zit het ook alweer? Inderdaad, met die prachtige serie. Die wij, als wat oudere mensen zien gaan, ja, dan ben ik weer old school staan zo. Vrienden voor het leven. Goed, hij komt naar Friesland daar en he is still alive. Dan kijk eens eens van de heren. De Kilkenny's. Guys, welcome! Hey. Ze komen inmiddels al heel lang naar de Noorderwien studio, want ze zijn weer on tour. Rond 1 december ben ze in Nederland. Ze gaan naar Amerika. Ik zal even praten. Davy, welcome. Willem, good to see you. How you doing? Yeah, good to see you, man. A great flag. The flag, this is the Irish tricolour. We bring it with us everywhere we go. And what many people don't know is that the Netherlands actually features on the Irish flag. Seriously, we have the orange
That's for the Orange people. And William of Orange, who came over to Ireland all those years ago. And the green is for the Irish people, and the white is for peace between the both. So it's a peaceful flag, and it features the Netherlands. So we're happy to bring it with us. Let's make peace for the whole world. Happy days. Shake hands We on got that. a deal. How are you doing? We're in great form. It's great to be back here. Delighted to be back. We brought the full crew this time. Pronounce them. Who are they? Okay, well, you know Mick Martin, he's been here many times before, Yes. as has Tommy Mackey, the legend. I'm Davy Cashin. Davy Long has been here many years ago. How long ago was it, Davy? 9 years. 9 years, Willem. Time flies, Lee. You look better than the last time. But we Thank you. and we brought a very special guest with us this time, and he's on the piano, he's on the keyboards, he's a fantastic musician, and his name is Jason Turk, and it's his first time here. Welcome, welcome, guys. Good to have you again on the show. Busy times, isn't it? Absolutely. We did a couple of weeks in Germany, big tour, and then we got on the plane and we flew straight to Chicago. I heard something for a showcase of 20 minutes. We're 20 minutes on stage, did the show, got out, straight back to the Netherlands. So it's rock and roll. But what does it tell? Do you go back to America and doing a tour over there? Yes, so there's a big American festival circuit over there, and they invite a small number of acts over every year to audition or do a showcase to see if they would like us to play at their festival. So we got many offers for next year, so we're happy. It was worth the 20 minutes I can imagine. and the jet lag. It's yeah. Okay, now you're in Holland for a lot of gigs here. You're for 4 or 5 weeks here in the country. Yeah, we've about a week done, and we're here until the end of November. Yeah. Then we're home to Ireland for December, and we take a break in January. So it's go, go, go. Play. Yes, yes, yes. What are the plans for the coming? Yes, just touring. Touring, yeah, we're in the middle of it, and but we love it. And apart from getting up at 9 in the morning to do radio shows, it's pretty good. I'm going to ask you again if you're back. Eh? Okay. yeah. No, it's great. We love it here, and thanks for inviting us back. Oh, good to have you on the show. A new guy. How did you meet? Talk to Jason. He's the Okay. man. How did you know the Kilkennys? How did you became a part of this band? Here, Mick Martin. I think I heard tell Don't blame me. someone was looking for a piano synthesizer and potentially accordion player. So yeah, that's how. And you normally play folk too? Yes, I normally play traditional Irish instrumental music, but yeah, we did a few ballads with these lads. Great fun. How is it touring with the guys? It's good. Yeah. Yeah. Drinking Dutch beer? We don't drink. No. Tea? Yes. Yeah. Okay, going back to Davy. You do a lot of gigs here in Holland. What can the people expect? What do you play? Yeah, well, last night we were in Denover in the Viking ship, full house, and we had the people up dancing, singing. That's good energy, high energy. But then Davy Long brings the whole thing down, and we do some serious songs, and we get into the emotional state. But so there's a mix, and there's instrumental tunes, there's piano, there's accordion, there's banjo, there's uilleann pipes, bowrons, guitars, everything. So it's only 5 on stage, but we make a lot of noise. And a lot of fun. Yes. And that's what we bring. So there's still tickets on sale. Get them on the Kilkennys.com. We're here until December, and we're happy to be here. Where do you stay? In Harder? That's a secret. Can't tell you. But all the fans will be knocking on the door. Okay, I'm not. Somewhere in Holland. Yeah. Oké. Dit is live in Noorwegen. Ik ben echt heel blij dat ze er binnen. Guys, really good to have you again on the show. De Kilkennys, zoek even op de site. Werd ze nog spelen, want ze doen heel plot plakken naar hoorn. En ik ben blij dat ze heel vaak nog weer in Friesland te loren komen. Dus ik hier, Noorwegen live met de Kilkennys. Hey.
is within grasp. Hear the highland call. The last mile is upon us. I'll carry you if you fall. I know your armor's heavy now. I know your heart is tired. It's beautiful just a roaming the wild mountainside. Snow is falling all over out of clear blue sky. Crow is flying high over. You and I are gonna wander high up where the air is rare. Wild horses ride. It's beautiful just roaming the wild mountainside. Wild and free we roam. Only a mile to go. Wild and free we roam. Only a mile to go. Beauty is within grasp. Hear the highlands call. The last mile is upon us. I'll carry you if you fall. I know your armor's heavy now. I know your heart is tired. It's beautiful, let's go over the wild mountainside. It's beautiful, just a roaming wild mountainside. Let's go. Let's go. Bloedfantastisch. De vreun uit Ierland maakt zich staren zo wel nimmer je te ontvangen. Want hoe vaak ben je al in het West? Door een hele lange periode intussen. De Kilkenny's. Tjoch, nogmaals even beginnen op de site. Want ze doen nog een gruttal optredens hier. Ze komen ook nog weer om voor een clubtour. Dus wat ook nog belangrijk. De Kilkenny's, Witte Friesland. Nog altijd te vinden. En gelukkig hek de Noorderwien Studio. Dan kijk ik zitten van mijn gast hier op de bank. Rijn Vallinga, welkom. Mooiste best. Ja. Voor hoeveelste keer zit je hier al? 14e. Ja, Ja. we worden oude man. Ja. Nou, doe net. nou, dank je. Nou ja, ik had de poster alleen omheen. Want voor de 14e keer is het zelf maar even. Gaan we waarom in de tijd, hè? Ja, 14e keer Driving Back in Time. Ja, en dit keer met 2 fantastische mooie bands. Ik heb wat dichter bij huis zocht. De man komen hoofdzakelijk uit Bolzet. Ze wonen er niet meer, heel veel, van de Beatles sessions. Maar ze komen uit Bolzet en daar spreekt een beetje trots uit. Hè? Kan ik me voorstellen. Ja. En Johnny Cash, wist er nog meer een Cash-fan of een Beatles-fan? Of is maar beide niks?
Nou, er staat Lennon op mijn hand en ik heb hierbovenop wat er staat The Long and Winding Road. Ja. Dat zijn beide Beatles. Ja, hier heb ik het antwoord al verklapt, hè? Ja, ik waar. ben een Beatle-man. Ja. Best al eens even naar de Analogs, West. Die wil heel dichtbij komen qua loot. Die komen heel dichtbij. Ik heb er 3 keer West en ik ga er 28 december ga ik er weer naartoe. Zo. In Ziggo. Ja. Ja, dat is de laatste keer volgens mij. Dan houden ze ermee op. Ja, het is eindig, om het zo maar zo te drukken. Ja, ze stoppen ermet. Ja. Ja, Maar goed. jammer. Bolzert, met de Beatles dus. Ja, Bolzert met de Beatles in de Groene Weide. De 14e editie, wat ik net al zei. We beginnen om 4 uur met Little Cash. Dat is Johnny Cash Tribute. Ik hoorde de jongens eens een keer en dan had je er geen gezichten bij. En op een gegeven moment kreeg ik de gezichten erbij. Ik denk, wie gaat hier zingen? En dan zie je die jongen staan. Christophe heet hij volgens mij. En dan je ziet altijd even, hè, van wat heb ik hier? En dan doet hij zijn mond open en dan begint hij te zingen. En dan werd ik warm van. Ik denk, die man die moet ik hebben. En dan kon ik die gitarist en de bassist kon ik van vroeger, van Bolzwart. Ik denk, man, je moet hier komen. Je moet bij mij komen in de Groene Weide. En ik ben blij dat ik ze heb kunnen boeken. Daar ben ik echt heel blij met. Ik vind het een mooi combi. Beatles en Johnny Cash. Nou, dan had hij al een aardig roem wat dat betreft. Ja, zeker. Maar ik ken nog wat anders, Willem. Zes het eens, jongen. Nou heb ik die al 14 keer uitgenodigd. En al 14 keer ben je net wijst. Krijg Nou heb plakkaatjes. ik 2 kaarten. Ja. En die wil ik die geven. En dan ga ik samen met die maat Geert van Thun, want die wil graag komen. En die zoekt morgen om 1:15 nog wel even opruimen. Dat er met hij zondag even langskomt. Ik hoop dat hij hem zin heeft en hij hem komen willen. Maar de kaarten ben voor die. Ik vind me meer eens welkom. Even, waarom best een 14 jaar van mee begonnen eigenlijk? We hadden vroeger in de sporthal in Bolzwart hadden we Back in Time. Dat hield ook bij iemand op. En dat spiette mij verschrikkelijk. Ik hoorde daar niet bij de organisatie. Dat werd gedaan door de man die de sporthal beheerde. En op een gegeven moment vroeg ik aan Lodi Fransen, helaas niet meer onder ons, vroeg ik van Lodi, ik wil het weer opstarten. Zou dat wat wezen in de Groene Weide? Hij zei, maar zal die doen. Maar ik zei, het kan eigenlijk niet onder de naam Back in Time. Nou ja, om er toch heel dichtbij te blijven, zei Lodi, niet zo moeilijk doen, Rijn. Er is een band die heet Driving Back. Hij zei, dan maak je toch Driving Back in Time van. Ja, wij speelden toen de eerste editie. En we hadden Lodi de eerste editie met die CCR Tribute Band. De Traveling Band. En zo is het eigenlijk weer opstarten. We hebben 2 keer per jaar. 10 november, dat wordt net zo heel lang meer. In ieder geval het feestje met de Beatles en Johnny Cash en Rijn Vallinger als special guest. We organiseert het feestje zelf in ieder geval. Het Superdag Train Wees, jongen, een heel soort succes. Zet maar voor het 6 tot de 15e. Nou ja, zo wat. Ja. En wij gaan toch maar live muziek. Net van de Beatles, ik net van Johnny Cash, maar moderne muziek. Ze nemen het maar even. Dames en heren, welkom Project Bela. Het eerste nummer gaat over de stad waar ik vandaan kom. Dokkum. Kom jij uit Dokkum? Deze is voor jou, ook als je niet van Dokkum komt. Let's go. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgevouwd. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgevouwd. Was aan het racen in een whip daar door de Keppelstraat. Spreek Fries en dan denk je dat ik Engels praat. Het is het noorden, Dokkumstad, dat zet ik op de kaart. En al die memories, vandaar die voel ik nog zo vaak. Dit is de Hoedemakerspolder en de Breedstraat. Ik pak de 51, denk niet dat je meegaat. Kom je vandaar, weet dat ik je niet alleen laat. Ik ben het type die het doet en niet alleen praat. Maar bleef ik daar, dan weet je zelf wat die connecties niet gehad. Het is prachtig en ook mooi, maar weet we komen uit de gat. Is de tijd waar ik begonnen ben met tijd en zonder kwap. Al die mensen keken vaag, ze zeiden gozer what the fuck. Bij een festival op stage en jij weet zelf ik voel me top. Kan mijn dromen in het leven niet vervullen in de shop. En Boni dat was beter, ik had rust toen in mijn kop. De Uber al gebeld en de locatie die is top. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgebouwd. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgevouwd. Doe mijn ogen dicht en ik hoor niks om me heen. Al die love van de stad zit nog in mijn systeem. En ik stel me niet meer open voor die love way. We beginnen maar ik eindig aan de runway. Dit is de Zuiderschans bro, dit is geen Broadway. Ik
kent de stad, want die represent ik all day. Alleen real ones komen op mijn birthday. Ik kan vliegen door de lucht net als een birdman. Ik heb gekeken aan de top en ben gezakt als steen. Ik ben relatiemateriaal, maar ben alsnog alleen. Ben van het type die wil blijven, ben geen runaway. Maar ben niet ready, dus misschien komt het another day. Ik neem de visie van mijn bronnen en mijn stad mee. Ben niet daar, maar in mijn hart zit ik er all day. Dit is 355 bij de Sionsberg. En dit is 155 bij het Tolhuis. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgevouwd. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Maar die gedachten die zijn opgebouwd. Dat is verleden tijd en opgevouwd. Het is de stad waar ik vandaan kom. Voel de connectie toen ik daar stond. Het is de stad waar ik vandaan kom, mensen. Dokkum 0519. Let's get it, Friesland. De stad waar ik vandaan kom. We zijn nog niet klaar. We hebben zometeen nog een heleboel vets voor jullie in petto. Ik heb namelijk iemand meegenomen, mensen. Niemand minder dan Laurie en... Ja, ik kom als Stefan, zo heet hij nog steeds trouwens. Dus bij deze. Big Beef Sauce had hij ooit nog eens een keer bij u zou optreden. Maar het is nooit zo Project Bela. Welkom. Intussen hebben we er een prachtige zangeres bij. Nou, die mag u zelf maar even introduceren, Stefan. Waar is toen mijn naam? Op dit moment staat Laurie Ann, die staat naast me. Ja. Laurie Breukel. Die is onderdeel van Project Bela. Dat is het muziekcollectief wat we net zijn begonnen. Okay. Wat goed is om daarbij te vermelden. Is, we hebben natuurlijk Laurie als zangeres, waar we super blij mee zijn. Maar wel ook iemand die op dit moment niet bij ons is. En dat is de producer, de man achter de beats. Rick Brouwer. Dus we zijn eigenlijk een collectief bestaande uit 3 artiesten. En onder de naam Project Bela. Ja, hartstikke leuk man. Nou, ik zei al, we kunnen al een beetje. En daar was al eens een keer eerder optreden. Doe die krijgt even een solo-nummer trouwens. Wat is dat voor nummer? Kun je daar wat over vertellen? Wat is het verhaal ervan? Zeker. Het nummer heet Waar ik vandaan kom. En het gaat over waar ik vandaan kom. En dat is Dokkum. Dus, mooi start. Ja, zeker. Absoluut. En dat vind ik zelf ook heel mooi. Dus ik ga een klein stukje nu even switchen naar het Fries. Want ik spreek in principe nu Nederlands, omdat de meeste mensen die luisteren dus Nederlands zijn. Maar voor de meesten die nou thuis je naar haar luisteren en die dachten van, ik vond het een mooi versje. Het gaat dus hoe Dokkum. En we willen eigenlijk rond het begin van onkomend hier, willen we een clipshoot gaan doen. En dat willen we ook in Dokkum gaan doen. Dus mochten mensen nou denken van, ik vond het een leuk nummer, ik wil er graag bij wezen, dan kun je me een berichtje sturen op Instagram. En dan laten we je hem weten wanneer we beginnen met de clipshoots. Dus ik dacht, het is mooi om dat je te presenteren. Ja, hoe best hij te vinden trouwens, onder welke naam? Sure, je kan me inderdaad een berichtje sturen onder Big Beef Sauce. Dat is BIG-BEEF-SAUCE. Dus dan kun je hem het opzoeken en mocht je het leuk vinden, dan kun je me een berichtje doen. Ja. Wanneer is het nog in Dokkum? Nee trouwens. Ik ben net in Dokkum. Nee, ik ben al sinds februari ben ik op dit moment in Ljout. Ja, de vraag die ik er ook op, van hoe zoals we waarom op die tijd in Dokkum? Weer een leuke tijd, weer een leuke jeugd, of is het dus nou in een wat iets grotere stad is? Of was het nog trostromen naar de Ronstad? Het ding met het nummer was dus ook wat ik net zei. Op een gegeven moment had ik in mijn tekst een stukje van dat ik het heel mooi vind in Dokkum. En ik vind toeristen heel fijn. Ik denk wel dat voor het netwerk en op een gegeven moment wat meer variatie, dat de goede zaak is dat ik daar weg ben gegaan. Ja. Dus ik denk wel dat het een goede keuze is om nu in Leeuwarden te wonen. Maar alsnog in Friesland, hè, dus ik ben alsnog thuis. Ja, je hebt mij bijna noemen Dwaan. Hoe lang zing jij al? Al heel erg jong in een bandje waar we dan AC/DC, Black Eyed Peas speelden. Dat is wat anders dan dit. Dus het is zeker wat anders dan dit. En helaas spreek ik ook geen Fries. Wij praten met meerdere talen hier, dus we doen het gewoon in het Nederlands. Is dit even een project erbij? Of zeg je dit soort muziek, de rap, hip-hop, dat vind ik wel heel erg mooi, daar wil ik wel in verder? Ja, ik wil er wel in verder. Ik denk dat het een hele leuke mix is, samen met zijn harde rap en dan mijn dreamy vocals. Ik denk dat het gewoon, mooi samenkomt. Zeker met onze DJ Exmoor erbij. Ja, we gaan het zo horen, want ze gaan met je beiden dus optreden. Ja, wat zijn de plannen, de ambities? Want dus hij is we binnen eigenlijk een soort collectiefje. Wat wil je hem ermee? Het idee met Project Bela wil natuurlijk zo ver schoppen als we kunnen. En we hebben best wel wilde plannen. We willen eigenlijk zo snel mogelijk geselecteerd worden voor Popronde. Dus als iemand van Popronde kijkt, houd in de gaten Project Bela. We zijn heel veel bezig met live shows. We hebben afgelopen zomer bijvoorbeeld Noorderzon. We zijn op een gegeven moment op de Amabiliteitsdagen geweest. Dat zijn allemaal leuke projecten. Zoveel mogelijk uitbrengen en optreden. Dat is eigenlijk ons ultieme doel. En dan uiteindelijk wil het gewoon tot Lowlands schoppen. Goed. Ambitieus. Gelukkig wel. Maar no live in deze studio. Daar ben ik hartstikke blij mee. Mij hunt aan dus Project Bela live in Noorwegen. Dames en heren, dit is Altijd Real.
Ik heb vandaag Lorianne bij me. Die zingt op dit nummer. Stadsverhalen. Dat is een Exmoor production. Let's Big go. Beef Sauce. Ik heb zonden om mijn naam, maar beter kun je die vergeten. Jij denkt me te kennen, maar ik denk niet dat ze weten. Altijd willen winnen, maar alsnog heb ik gebreken. Liefde voor de fam, ik zeg die band is niet te breken. Is het perspectief van welke kant ze het bekeken. Ik heb alle love en die splash ik op het leven. Geef je me een kans, want we willen geen gezever. Girl Scout cookie, laat me nu weer. Shorty, waarom bel je op mijn phone nou? Ik ben alright, al ben ik dagen weer alone nou. Alle stress en de problemen zie ik later. We zijn de same, net 2 druppels water. We gaan insane, maar we pakken niet een kater. Sta in de rain, maar het wordt zonnig met de dagen. Soms dan is het kut, maar je hoort me never klagen. Ik zeg je eerlijk, ik ben dankbaar voor mijn naasten. Al heb ik stress en moet ik hele dagen haasten. Het is niet zeker, daarom laten ze je blazen. We zijn op rap en ja, we kunnen je verbazen. Ik was met vele mensen, maar vandaag zie ik niet veel. Heb ik je bek, dan blijf ik bij je en ben altijd drill. Het is de beat in mijn hoofd die ik nog altijd voel. Soms ben ik geek en op de trap, ik voel me net te fool. Soms ben ik geek en op de trap, ik voel me net te fool. Ik heb zonden om mijn naam, maar beter kun je die vergeten. Jij denkt me te kennen, maar ik denk niet dat ze weten. Altijd willen winnen, maar alsnog heb ik gebreken. Liefde voor de fam, ik zeg die band is niet te breken. Is het perspectief van welke kant ze het bekeken. Ik heb alle love en die splash ik op het leven. Geef je me een kans, want we willen geen gezever. Girl Scout cookie, laat me nu weer zweven. Het is al way back, maar je bent welkom in de club. Quality for quantity, je visie die is ruk. Neem de tijd voor mezelf, maar later ben ik terug. Kan een wakka voor je zetten, ik ben tantoevlug. Jij bent irritant, net een grote steekmug. Je wil me steken, maar mijn Libby is de antidote. Ik kan je loeven en ik geef niet om je achtergrond. Ik heb je back, want je weet dat ik erachter stond. Waarom ben je niet bij mij? Ik hou het altijd real. Nieuwe teksten, nieuwe stories in de naar zijn diepste feel. Waarom ga je dan vliegen? Neem me mee, please in die deal. Want als ik omhoog kijk, zie ik alleen maar hoe jij feel. Ik zweef met jou. Ik zweef met jou. Over waar ik nooit heen durfde te gaan. Want als ik wacht, is het toch weer voorbij gegaan. Altijd drill. Project Bela, oftewel Big Beef Sauce. Zie je hem even op Instagram. En waar Witkust meiden op die clip. En die willen ze dus opnemen in Dokkum. Mooi verhaal. Nou, jong talent. Jou we graag een koers. Ik neem alvast Oskier voor jou. Dit weer Noorderwien. Bedankt voor het zien. Bedankt voor het harkje. En ja, dit ben ik weer van die jonge talenten. Mijn Hazer Roots. De All Known.